Ja, toen kwam die school-inspecteur is slag om samen met zo'n andere baas, dat noemen we vrederecht, heeft zo'n kroon voor je borst. Zo, hij is eigenlijk een mens dat de vrederechter genoemd, hij heeft een andere naam ook voor dat. Ja, kijk dat u, ja, dat is hij Engels daar zo. Ik ga met brullen. Nee, ja, dan ga je niet vullen. Hier zo die eerste ding is, kijk, hulle roep bij maar die werk, die ons belasting betalen. En ik ga met brullen. Ja, bring hem dat hier op hulle lees je. Dat stuk lees je net een, alles dat net 2 verse is. Nou, wanneer raken mensen skillen? Wanneer je begint oor die draad kyk, die deur kyk, hy man se skaap, die hoender is vetter as myne. Pragtig. Nou maar my en wat die nie ook sterk is op tyd toe. Pragtig, maar ek gaan 'n plan maak. Nou lokal, heb je gezien een partij ook lokal om niet naar die draad toe. Nou kijk je ook een beetje rond en zo maak je over dingen zo. Dan hier, hoender is later zo mag voeren om hier zo en zo. Dan hoender moet dan hier zo pakken en zo. Nesse jakkels, nesse jakkels. Hoender geconfronteerd is hij die naaste aan de jakkels. En die jakkels is die naaste, dan kun je Bijbel schrijven, die jakkels met wol verkleer, wol en jakkels en met dingen. Ja. Ik neem mijn geleerde bril op. Ja, nou kijk dat ik nog gezegd, papa, hoe komt het daar bij die neuvel onder West Klaas en met paas op de schoolpaas. Alles is stoer. Ja, wie kloos toe. Nou kijk hulle, moet hij, ding dat hulle zo sit en zo stil, dan kijk jullie landen toe aan die jongmannen. Die verrekijker. Ja, die jong mensen van hulle eie kinders en zijn kinders, zijn seens en zo. Nou ja, toen was niet zo bij je machine, toen was daar niet machine bij is net mensen en dier. Dan kijk ze hulle 2 groot mensen, oude mensen, nou die soep zitten kijken bij Klaas Stromrecht, op de politie aan die mooie plek daar nu ook aan beneden. Dan kijken ze zo. En ze vanmiddag komt jet. En ze net is Toel klaar, die klaar is daar bij Toel, die heeft leibij gesteekt. Zo laat en zo laat. Die heeft leibij gesteekt. Wat is het? Morgen, wat dan gaan? Ik heb blij om te zien, ja. Omdat je een paar vrienden gekregen zo. Daarom is ik zo bij je blij. Ja. Ik heb oud als zo wat, hè? hoe zeg je? Ik heb oud als Steenziel. Ik heb Bittergal. Ja, kom eens hoor je naam. Alles dat bekend is, Bittergal? Ja. Zeg me net een 10 woorden van je nou, hoe kom je die Bittergal? Weet je, wanneer je dat... Dit is die naam wat auto bij gegeven. Wat is de datum en wat is de tijd om te... Dit is 77. Dat is toch nooit? Neemt u? Ik vraag nog maar niet, dit is 77. Auw. Wat auto samen met een conductie gekomen. Ik heb bij liever naar oma. Bij oma heeft me gezegd. Maar dat is even de maanden. Ik praat over vroege jaren. Even de maanden stop ik daar op in bus. Daar zei kom kennis, auto gaan voorbij. Als ik zo zie, zie ik als auto, daar te bak. Als ik voor mijn mama, zal op, auto die zo, auto gaan voorbij. Zo klap ik zo in die hele blok die. Ik kreeg dit mee. Hij wil zijn toppetje. Oei joh. Die wil zijn toppetje. En wat dan? Dat kreeg ik weer auto. En dat was voor mij bij geweest. Ja, en wat van die schoolschot op die bakje die je... Bye jullie. Bye. Waar kom jullie goed? Ons het bij gegeven in het lapje. Ja,